Midje. Het is simmer in Friesland. En in Reduzem skint altijd te zinnen, ek al rijnt het. Welkom bij Docht van in het Warp. Welkom in Reduzem. En wat prachtig, Jeanette, hè? Dat de beide man daar werd hier zitten. Daar heeft gelijk om, maar hey Arnold, nooit te even hoe haar, hè? Ik vond dat juster eens best wel zielig voor Ineke, hè? Ja, dat vond ik wel. Ja, en ze zei ik, je weet net wat je missen. Nou had ze gelijk in, want Ineke die is wraad verneemd vanwege haar bitterkoekjespudding. Bitterkoekjespudding? Ja, bitterkoekjespudding. Echt weer, heel Reduzem smult ervan dat ze dat maken. Ja, doe gries ervan, hè? Ja, ik moet er net aan denken. Maar ze zijn beide mannen, Ja, Jen? ga erheen. Is mooi? Ja. We gaan een bij haar zetten. Hey, man. Pieter en Leeuwen. Goedemiddag. Hey Pieter, dat skobberbonk, dat leeft aardig, hè? Ja, verschrikkelijk, verschrikkelijk. Want wat hebben wij hier juster een machtig feest, hoor, of net? Ja, schitterend mooi. De band even optreden en nou, dat weer helemaal geslaagd. Dat vond ik ook. Hoeveel mensen zo'n hier zo ongeveer west had als? Ja, ik schat, zou wel een man als 100, dacht ik. Een man als 100. Jawel. Hey, ik vind hier wel wat heers praten. Hoe komt dat, jong? Ja, ik moest even een gastoptreden aan. Hè? De man die drukt een microfoon door het hek en hij gaat een paar deuntjes mars aan. Want die band nou met die weer wel goed, hè? Allemachtig, die man kan wel spelen, hè? Hey, Leeuwen. Wist wat mij opvoer van de morgen? Er wie op een Twitter van hem kwam eruit dat hij in de caravan verkeerd willen. Waarom? Ja, we gaan het een keer opzetten. Ja, nou ja, we zijn aan het uitwennen hier en we hopen dat we er aan patiënten verbaren kunnen en dat we dat een goed doel aan kunnen. Wat is een goede doel? Ik was de squallen, of ik weet niet waar het zo goed van, maar de squallen. Dat... Hey, want ik heb inderdaad, ik heb mooi bandjes opfietst en die zijn dat ze hier al je tekeningen bracht hier, want het wie sakeel in de caravan. Ja, dat klopt. We hebben heel soort tekeningen gekregen en safari zongen en koekjes en eten, we hebben van alles aan. Geweldig. Ja. Hey, maar als ik op de webcam zag, dan kan ik die tekeningen als helemaal net zo goed zien. Zitten we er even in, dan kunnen we ze wat beter bescheren. Ja, weet je, Ja, kom maar. prachtig. Zet ik het krukje weer even te plak. Asje. Welke band had die tekeningen eens maken, Jeanette? Wist u dat? Nou, ik fietste maar Maaike van groep 1 en 2 op, dus ik denk dat dat het is. Oké. En de band van groep 3 is er dan? Die bent aan het eten sieren west en aan het cake bakken. Nou, zelfs. Nou, hier hebben ze al je hangen. Groep 1 en 2, al je handen erop. Hier zit nou hangen van groep 1 en 2. En- Staan er wat namen op. Schitterend mooi toch, al die tekeningen van die En band. waarom die lollies erbij dan? Ja, als je maar ik eens wat snoppers goed hè. We krijgen wat meer suiker. Wat is Wat gebeurt dit? hier, Jeanette? Ach, Arnold, natuurlijk, het koerbal. Ja, want dat leert ik heel wat in Reduzem, hè. Maar ze zien hoe mooi het ze spelen. Hey, en die jeugd, dat gaat ik me goed jaren. Nevens mij kunnen we wel oer naar het filmpje van de dag. Wie wilde nou wat vertellen? Wissel! Mijn hart zei dat ik heel goed kan korfballen. En hoe weet je nou dit zo goed? Mijn hart is trainer van het eerste. Doe maar Wessel, we moeten naar tennis. Even avanceren, want we willen het. Hup, gauw in de auto. Doe Wessel. Hop, hop. Kom, we zijn lid. Even draven. Hup, en goed luisteren wat meester zegt. Kom op, Wessel, je kan het. Ah, jammer, hier. Wessel, over de net. Wessel, kom maar. And don't be afraid. Wessel, je kan er niks van. Walk on, walk on, with hope in your heart. Jongens, kom voor de partij. Ik wil bij Wessel. Nee, ik wil bij Wessel. Nee, mannetje en vrouwtje. Ik wil Joert naar Wessel. Ja. Ik in bij je laten. Out on the main street, completing your mission. You did that last time, you know we gotta find you. Sick in the car seat, 'cause you're not up to going. Out on the main street, completing your mission.
Nou jongens, we houden mee op, hè? Junioren onder de bank. Ja, Pilskeur. Toen nou, net. Ah, je bent gemeen. Dit vind ik heel net leuk, Jer. Zo kan ik hem nooit pakken. Ja! Doei! Hé, wat met jou, Jer? Goedemiddag. Hey, Goeie. Service. wat is dit? Van de koningin gaan er wel in. De balletjes van de koningin. Die gaan er wel in. Hé, op post. Ja, ik heb post. Van wie? Voor de man die hier zit, voor de keet. Oh, wat prachtig. Nou, Alsjeblieft. Daar ik gewoon. wil wel even... hier is je, haast het adres, jongen. Doch het van die dorp wie te haven reduzem. Nou, wie bebonden, dat is super dat je dat hier even brengt. Dat is toch het wistest. Ik weet het even, bekend hier in het dus... Het roept ik nog. Allemachtig. Wat zit je in, man? Al masters en machine, bitterballetjes. Balletjes van de koningin. Liewe, we willen zo grauw, zo vet als modder. Hé, Ja, man. zullen we ze maar nee, op de blik aan? je moet ze uitdelen. Ja, dat Best, ik het domme. Deel mee. uit bij het publiek. Best, domme. Ja, en Jeanette, ik denk Ja. dat Stovel naar de bakfietskist. Dat Dat is- lijkt me een heel goed plan. Dat is heel goed. Wielen zat ik dan naar die bakfiets erin, dan kan ik heel mooi uitlezen dat er juist er wat om mankeerde. Nou heb ik heel nog geen verstand van techniek zelfs. Dan gaan ze mij tas zijn dat het maken is, dus ik hoop dat het goed beter werkt. Bij mij in de bakfiets, oud-speler en oud-trainer, coach van met Friesland Peter Talsma en Jan Dijkstra. Dat is dus fietsen, hè Jan? Ja, ik zeg hem bij van je hoor, ja. Dat kist spinnen, dus dat maakt wel kleer komen, maakt geen denk ik. probleem bij, ja. Ik zal hem omwaan. Is de kleer Peter, doe ik? Ik ben klaar. Komt-ie! Hey Peter, als ik als reducer een korbal denk, hè, dan denk ik aan Stoomfries. Nou ben je trainercoach van Mid-Friesland. Hoe zit dat? Nou, Mid-Friesland is een oerkoppelende vereniging met alle talenten samengebracht binnen van Stoomfries en van Marvoorts. Om zo'n heel mogelijk niveau naar te streven. En dat hoge niveau, dat heb je hem aardig bereikt, hè? Want het gaat hartstikke goed maar met Friesland hier. Het gaat elke keer een beetje beter en we zijn hartstikke content dat het nou gaat. Dus wat dat betreft, ja, het ziet er al hartstikke goed uit. Maar content hoe het nou gaat, dan moest toch wel gruts kwijzen dat je hem een hele belangrijke wedstrijd houdt komende maand, of net? Ja, daar ben we zeker gruts op. Het zijn net makkelijk worden, maar als we Pinksterman die winnen kennen van DSC, dan bewerkstelligen we in ieder geval een beslissingswedstrijd en misschien wel iets meer en dan zo'n week de kampioen wezen kennen. En kampioen, dat houdt in dat je hem dan naar de Korbal League gaat. En dat is het hoogste niveau in het korbal. Kunnen we dan topkorbal in Reduzem houden op het GS? Ja, dat streven we wel, want topkorbal dat jet in Reduzem, daar hebben we machinaal verkeersen. En dan zullen die ploegen toch een keer op GS-korballen maken en dat lijkt het mijzelf hartstikke mooi. Nou, dat lijkt het mij ook al wat om die toppers zo proppen te zien. Ik ben benieuwd dat ze dat wel onkennen. En Peter, maar de jeugd gaat het ik goed, hè? Want de C1, kun je daar wat over vertellen? Ja, de C1 is een hele talentvolle groep jonge bijen wie dit weekend om Nederlands kampioenschap strijden in Meppel. En ja, dat is natuurlijk fantastisch. Als je op zo'n leeftijd, op zo'n hoog niveau karballen, dat kan eigenlijk niet beter. En maar de orenjeugd gaat het ik goed. Want ik heb op een Mid-Friesland site jongen dat er al meer dan 100 en zo'n jeugdleden volgende week op het tintenkamp zijn, of net? Ja, dus zo'n belangstelling hebben we nooit meer maken. We hebben inderdaad een hele pro jeugd en echt een hele pro talenten. Jan, Wat dat betreft, Jan, dit Kom op, Jan, man. maar ze zien, die wiezen. Dit komt net goed, de boel wie juist er al stond. Ik Kom, kom hem sneller. niet, Jan. hey, fietsen Ja, man. Oh, Jan, hou maar op, want ik wil hem morgen hebben nog een dag. Ik wil hem echt niet meer dan stront Ik hebben. denk daar ook met vol. Nee. Kom, wij gooien een bal op Pieter. Ja, dankjewel. 1, 2. Pieter! Oh, wat maak ik nou met zo'n bal? Ah jongen, we dachten als het over kwartballen koerst. Ja, ik heb vroeger op kortballen zitten, maar ik heb liever van die gehaktballen van Beppe. Van die gehaktballen van Beppe. Vind je die ook lekker? Ja, Beppes kan heel lekker gehaktballen maken. Meestal, deze man wil je een kwartbalbal, maar die wil je een gehaktbal. Prachtig jongens. Hey, Hé, Arnold, die gehaktbal, dat is een mooie opdracht voor jou, of net? Ja. Ja, dus een gehaktbal naar die man toe. maar Pieter, dan bist toch ik een sportfanaat, dan bist toch ik wil graag ontsporten. Wat voor sporten doe je zo al? Nou ja, ik heb vroeger zelf kortballen, tot een jaar is 15. En toen trok ik met keertsen. Nou ja, dat doe ik nog altijd. En dat keertsen, volgens mij peloost dat toch ik? Ja, piloten, schöne piloten, de Belgische variant. Maar 4 man in het park en dan machine had de bal zo 4 mogelijk voor te Maar hoe rammelen. haast dat nou hoor? Want toen zie je in de caravan. Moesten ze net maar reducem naar de wedstrijden in Littens deze week? Ja, ik heb stiekem 1 keer smokkelen, dat hing de al in de gaten. We hebben het eerst Jontje Makkem dingen, 4 weken gelijk zo, gelijk hartstikke een mooie wedstrijd. Gaan dat doen? Dat hebben we doen. Hey.
En toen moesten we juist erin weer, officieel. Het zijn de eerste littens. En nou ja, ik zei van de hype is te groot. Ik maakte net meer uit en de band die wilde me direct niet meer uit hadden. Dus ik zei ik maak je blijven. Dus er binnen wat orenman die ben er heen gegaan. Hij zei helaas van de titelverdediger hij ze verleen. Maar Pieter, ik wil nog één op dat kworbal weer komen. Hoe heeg hast u al spelen bij Mid-Friesland? Ja, we zitten me toen in aspiranten, junioren. Wat, Maar doe wie het nog niet met Friesland verzeld? Doe Nee. wie het nog gewoon Stommelfries? dat staan Fries. Nog eens net bij Mid-Friesland spelen? Nee. Oké. Hey, nou zitten we hier wel aardig, maar waar is Luwe eigenlijk? Die zijn we nog douchen. Onder douchen moet dit rijwetter. Ja, dat gingen we net te bereiken. Maar ja, het moest even. Hè? Hé, maar douchen, dat is natuurlijk, want dan heeft die oproep die hè, van die CLS'en. En dat is dus die geslagen. Zullen we er even, ik wil even Ja, zien. we rennen er even heen. Zullen wij er even heen? Nou, ik blow je wel. Ik hoor het net eens zien. Wij hebben juist hebben wij een bad gekregen van Sien Makkinga. En nou ja, kleren moest even een stellage moest eromheen. Ja. Zo Leeuwen laat heerlijk de spet erin. Oh, Nou ja, we rennen geweldig. die kant even op. Ja, dat liep het me een strak planten. Hé, Luwe. Man, dat laat je nog vlek. Geweldig. Ik stel je even de microfoon aan. Dan kiste ik wat jaren. Ja. Hey Nou, wat Luwe, vind je ervan? ja, ik vind hem helemaal geweldig. Ik vind hem machtig. Hast nou koud of warm water? Dit is warm wetter, dat stoken we zelf. Nou, en die badkuip die kwam hier, die had het hier dus ik bracht. Ja, die. Dracht. Terug Sien Makkinga. Die hier verderop met die in huis kon slopen en die ja, toch bij eruit kwam. En die kwamen ze me omzetten. Ik denk, nou, daar maak je weer van, hè? Ja. Dan hast je al mij dit ding in de hand. Ik denk ook eens Leeuwen misschien er wel een wasje, ja? Nou, net? nee, dat ken ik vanzelf natuurlijk. Dat is wel een strak plan. Er mag wel wat omheen, Leeuwen. Oh, dat zak ik er wel bij, hè? Dit is dan nog nooit hoe kan. Dit lijkt het hier wel een spa. Nou, heerlijk. Hey, en Pieter, hast je al de cycle inline? Ik ga er eerst terug even in, Loan. Ja, ik weet het zien via het internet. En, Oké. ja, dat is weer heerlijk. Dit is een badje en de mooiste laag, dacht ik. Dat roepen, dat komt nou ik wel weer kleren. Dat Ja. is mooi en een Margriet zat daar. Ik niet, ja. Hey, Leeuwen, ik krijg een zeer eer, jongen, Ja, van dat nou. scrobje. En ik hing hier net zo handig. Nou, prima. Pieter was toch de microfoon even bij je horen. Ik hou de microfoon. Zullen wij dan oernooien wat anders? Want dan is het nou dan maar weer tijd voor... Ja hoor, en dan nu voor de laatste keer de prijsvraag. Meesken, dan is het nou weer tijd voor de prijsvraag. Dit is Jood de laatste van 4 prijsvragen die we deze week gaan hebben. De prijsvraag van Jood is: hokker etensiers kwaliteit hier Ineke? Dus wat voor etensiers kwaliteit hier Ineke? Je kunt het antwoord sms'en naar 06 42 02 67 87. Als je sms'en wil je dan je naam ook even erbij vermelden. Dat is wel zo makkelijk. Ik kun je het sturen naar kijkersvraag@reduzem.com. Missen jou dit alle jaren en je willen nog wat waarom zien? Zoek dan even op diendwarp.nl of www.reduzem.com. Nou hebben we hier bij ons, naast ons, de band No Matter. Juster Jonne, hij zei hier een prachtig, schitterend mooi optreden, jong, van 100 mensen. Bij de microfoon staat Jorrit. Jorrit, zo stoot de band No Matter even voorstellen, kennen? Ja, om te beginnen met uw drummer, Hendrik Seinstra. Naast mij staat Berend Jelle Riemersma, dat is uw zanger. Aan de andere kant staat Rob van der Geest, dat is uw solo-gitarist. Normaal hebben we nog een toetsenist, Thomas Engelsma, die is helaas ziek. Zelf ben ik Jorrit de Groot en ik speel hier de bas. Jorrit, wat mij nou tegen interesseert is, van wat voor soort publiek treed je hem nou op? Nou, dat is alle handen. We hebben al bedrijfsfeestjes dienen, tentfeesten. En we hebben binnenkort de merken in Jensum. Daar hebben we zelf wel blij mee. Verder hebben we meedien aan competities voor coverbands. Nou ja, nou staan we hier. En bij die competities, hij hem daar alles een prijs won? Nou, nee, dit is de eerste competitie waar we meedoen. En we zijn wel terug naar de volgende ronde. En als het zo goed gaat, als het nou goed in de competitie, hebben we kans dat we binnenkort in Paradiso in Amsterdam staan. Oh, dat is wel helemaal geweldig. Hey,
Paradiso, dat is toch wel het ultieme, of net? Ja, dat zou wel mooi zijn als just wat voor artiesten daar doen hebben. En dat wij dan als 16, 17-jarige jongens daar straks ook staan. Dat zou wel mooi zijn, ja. Hey, weet ik nog een keer nog ben. Mag ik dit nog Ja, vragen, tuurlijk, Arnold? tuurlijk. Want Pieter, hoe wie dat nou als zanger? Nou, geweldig. Als je nou een keer een zanger nodig hebt voor mooie Friesktalige of echte rock of country Engelstalige nummers, dan moet je altijd Pieter nodig hebben. Oké, dus. Hey Jeanette, ja. ik heb nog één vraag aan deze man. Ja. Ik denk man, wat is nou je genre? Wat voor soort vesten speel je in? Alles, eigenlijk. Wij zijn zelf het leukste vinden wij zelf voornamelijk pop en de rock. Maar als er feestmuziek spelen we met, dan spelen wij feestmuziek. En als er country spelen we met, dan spelen wij wel country. Ik vind het prachtig. Ja, en het is wel mooi dat ze dus hen oerlonden onpassen kunnen. En dat zie je juist zo samen spontaan kan. Heeft ze wij stil horen? Ze Ja. wij die man met spelen litten? Prachtig. Man, een soort succes. No matter. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime straight on the river you can stop your whole anything. A band is blowing Dixie double 4 times. Feel alright when you hear the music ring. And now you step outside, but you don't see too many faces coming in out of the rain, and they just go down. Our competition's to many other places, but the horns are blowing that sound. Way on down south, way on down south London town. Check out Guitar George, he knows all the chords. Mine is strictly rhythm, was to make it cry or sing. An old guitar is all he can afford when he gets under the light to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He got a daytime job and he's doing quite alright. Can play the honky tonk like anything. They're saving it up for Friday night. With the Sultans, with the Sultans of Swing.
dirty mind. Yeah, I've got dirty mind. But I don't care, so I just stop and stare. Just pretend like you don't have, that you don't have dirty mind. Girl, tell me I don't care. You fake it until we dead. That doesn't make sense. So stop pretending and start dreaming. Say it to me that I'm afraid to see. Well, change your mind, because I'm different mankind. Girl, tell me I don't care. You fake it until we dead. That doesn't